Dat wordt heel duidelijk. Dus de boeren zijn heel duidelijk aan de slag gegaan. Met name in dat gebied waar we dus al in de weken die aandacht ik van vegen hebben. Zeker. En dat betekent dat een heel soort boeren pompen nodig gaan. Hoe gaat dat? Nou, die pompen zijn eerst wel beschikbaar. En maar het blijkt nog dat bij de mechanisatiebedrijven de pompen uitverkocht zijn. Maar ongeveer zal die inspanningen waren om daar meer bij los te krijgen. En zelf ik begreep ik mijn Facebookpagina. Ja, wij hebben zelfs in het kader van net Boer zoekt vrouw, maar Boer zoekt pomp hebben een pagina opzetten op Facebook om de boeren om pompen te helpen. Nou is het gebied waar die moesten actief vieren en nog steeds ook wel binnen, dat is redelijk bekend. Maar het lijkt hem nou uit te wrijven. Waar gaan ze heen en wat zo'n boeren daar doen moeten? Nou, we zorgen dat ze meer in het noorden en naar het westen lopen. En die gebieden, daar hebben wij het idee dat boeren nog net echt doordrongen binnen dat het bij hun niet onder worden is. De landerijen liep je dan nog redelijk in. Als de inkomst dan juist wel wat er gebeurt. En dan is dat op van Ginner en Slagen, nou ken dat nog.